Dongen. Ja, want onze eerste zaak zal u niet snel loslaten. Een koffer speelt daarbij een bizarre hoofdrol. Dongen, een plaatsje tussen Tilburg en Breda. Het is maandagmiddag 25 januari rond 2:15. Op de Julianastraat trekt de vrouw met de grote reiskoffer de aandacht van een studente die op weg is naar haar stageadres. De studente gelooft het bijna niet, maar ze hoort geluid uit de koffer. Hé, wat zit er in die koffer? Niet bemoeien, niet bemoeien. Jawel, openmaken. Ik wil weten wat erin zit. Het gaat allemaal razendsnel. Voordat de student zich goed realiseert wat er gebeurt, zijn de vrouw en het kindje alweer weg. Meneer Van Hooijdonk, een peutertje in een koffer. Daar lopen de rillingen hiervan over de rug. Zeker, want we maken ons ook heel erg veel zorgen over dat kindje. Niemand heeft ons kunnen vertellen wie dat kindje is, waarom het in die koffer zat en waar het nu is. Goed, u bent natuurlijk meteen op zoek gegaan naar die vrouw. Op de Julianastraat stond een bewakingscamera en daardoor heeft u deze beelden van haar. Dat klopt, en toen wij die bewakingsbeelden zagen, vermoeden we al snel dat het om een Somalische vrouw zou kunnen gaan. Nou, dat is ook de reden dat we alle Somalische families in Dongen bezocht hebben. En we kwamen uit bij een Somalische familie die woont aan de Prinses Marijkestraat. Nou, zij bleken inderdaad de vrouw op de bewakingsbeelden te kennen. Sterker nog, die vrouw die bleek daar die 2 dagen voorafgaand dat het kindje in die koffer gezien werd. Dus dat is zaterdag 23 en zondag 24 januari bij hen gelogeerd te hebben. Oké, je bent natuurlijk meteen naar die mevrouw toegegaan. Dat klopt. Wij waren opgezocht in het asielzoekerscentrum in Venlo. Ze woont daar op een kamer. Het gaat om een 40-jarige vrouw die daar een hele tijd al verblijft. En op haar kamer troffen we inderdaad deze reiskoffer aan. Nou, we hebben natuurlijk ook direct gevraagd of ze in Dongen was geweest. Nou, dat bevestigde ze ook. Ze kende die familie in Dongen. Maar ze ontkende echt dat ze daar een kindje bij zich had. Wat heeft die Somalische familie dan in Dongen verteld? Nou, het vreemde is dat hij ook in alle toonaarden ontkent dat die vrouw die bij hen gelogeerd heeft, dat hij een kindje bij zich had. Ja, maar die studente heeft toch echt een huilende peuter gezien in die koffer. Twijfelt u aan haar verhaal? Nee, we denken niet dat ze dat verhaal verzonnen heeft. En bovendien wordt haar verhaal ook ondersteund door bewakingsbeelden. Goed, hoogste prioriteit is nu wie en vooral waar is die peuter? Ja, het vreemde is dat er in Nederland niet hele jonge peuters vermist worden. Dus we moeten het echt hebben van het signalement dat die studenten ons gegeven heeft. Nou, het zou gaan om een peuter van ongeveer een jaar. 60 tot 70 centimeter lang, heeft een donkere huidskleur en donker krulletjeshaar. Nou, die peuter die droeg roze kleertjes, dus we denken dat het een meisje is. Dat weten we niet helemaal zeker. In elk geval droeg ze geen schoenen. Weet u wie dit kindje zou kunnen zijn? Bel dan direct met de opsporingstiplijn 0800 60 70. Goed, meneer Van Hooijdonk, die Somalische vrouw en het meisje die vertrokken vervolgens in een zwarte SUV. Waar kwam die auto in één keer vandaan? Ja, die auto kwam rond 2:45 ineens toeterend aanrijden. De bestuurder die sprak die vrouw in onbekende taal aan. Die Somalische vrouw is vervolgens ingestapt samen met die koffer en dat kindje. Nou, het gaat dus om een SUV. Mogelijk een Kia Sportage of een Hyundai Tucson. Er zaten geen kentekenplaten op. Nou, die auto die moet haast wel opgevallen zijn in Dongen of omgeving. En we willen dan ook heel graag weten of er mensen zijn die maandagmiddag 25 januari die auto gezien hebben. Want het kan voor ons echt cruciaal zijn in ons onderzoek. Ja, het verhaal stopt niet bij die wegrijdende SUV, want de vrouw is die middag uiteindelijk met de bus naar Tilburg gereisd. Rond 2:30, ongeveer 10 minuten nadat het kindje in haar koffer werd gezien, neemt de vrouw op de minister Gooslinglaan bus 127 richting Tilburg. Op dat moment draagt ze die koffer nog bij zich.
De bus komt die maandagmiddag 25 januari rond 2:05 aan op het station van Tilburg. De vrouw heeft een treinkaartje gekocht om naar Venlo door te reizen en is waarschijnlijk in de trein van 2:06 gestapt. Je wil natuurlijk met spoed spreken met mensen die die vrouw nog ergens hebben gezien in de bus of in de trein. Want mogelijk zouden zij ook iets over die vrouw en vooral dat kindje kunnen vertellen. Precies, dat is ook de reden dat we het verhaal bij die buschauffeur hebben gecheckt. Nou, die kan zich die Somalische vrouw nog wel herinneren. En zelfs ook dat ze die koffer bij zich had. Maar hij heeft helemaal geen geluiden uit die koffer gehoord. Ze had vlak bij hem gezeten. Dus het is helemaal niet zeker of dat kindje op dat moment nog in die koffer zat. Nou, we zijn dus ook op zoek naar getuigen die Somalische vrouw hebben zien uitstappen bij de bushalte. Of die misschien wel met haar samengereisd hebben in de trein van Tilburg naar Venlo. Toen had ze dus deze koffer bij zich. De vraag is of dat kindje daar dan ook de hele reis nog in heeft gezeten. Zag u maandagmiddag 25 januari deze vrouw? Of vermoedt u wie dat peutertje is dat onder verdachte omstandigheden is verdwenen vanaf de Julianenstraat in Dongen? Bel dan nu 0800 60 70 en wilt u niet zeggen wie u bent, dan kunt u bellen 0800 7000.